Ik heb gemerkt, we zijn aan het begin van het programma zijn we natuurlijk een beetje huiverig geweest met het coronavirus. Want er zijn mensen die hebben nu een mondkapje veel gehad, niet veel gehouden. Dus ik heb gezien, het mondkapje is toch afgegaan. Carnaval wordt nog niet serieus. Dat is in de tijd, dan kunnen we met elkaar gaan horen en lachen. Het coronavirus is ook wel serieus. Nu hebben ze dat kapje afgehad. Dan moet ik vragen, zo dadelijk, als de hele tent verlaat, stond nu van de GGD links en rechts en die zullen geen kweken afnemen. Ook zo, mondslijmvlies, laat het gewoon gebeuren, registreren, zodat we druk in de vinger, maar dat toch besmet zijn. Positief is wel dat ik niet eens meer heb horen kuchen. Dus ik, oh. Weg. Doe. En dan willen wij nog. Zitten er nog mondkapjes? Nee, die zijn op. Zo gelukkig, jongeman. Weer gaat langzaam aan weer naar het eind van het programma. Voor het eind van het programma hebben we weer kosten nog moeite gespaard. En dan ga ik eventjes kijken daarachter of dat ze al zoiets zien. Ja, ik kreeg een duim omhoog. Want leven nu. In het thema 2. Ja, ik heb een hele lange aanloop nodig. Een hele lange aanloop. Ja, ik kreeg een duimpje omleeg, dus je moet het nog eventjes doen met het gebrazel. Want in dat thema 2 zijn we op zoek gegaan naar artiesten die erin kunnen passen. Artiesten die hier waardig kunnen aansluiten, die het hebben met 2 en die daar ook geheel in passend zijn. Beppie, Erwin, Frans Teunis. Allemaal vlaghuiswaardige artiesten zou ze zeggen. Binnen ons budget. Maar goed, die zijn alleen. Een duo samenwerking tussen Beppie en Frans, dat ging niet werken. Richtig rechts hebben we al vaak gehad. Meer dan 2 keer hoeven we niet meer vragen. Dat wilden we al, maar ja, dat ging niet. Weer zijn we hier van zoeken. Uiteraard hebben we weer ook het LVK gevolgd. En op dat LVK gebeurde het mooist. Weer zorgen Bjorn en Mieke. En we dachten, dat zijn de winnaars. Weer hebben ze gecontacteerd, want ze worden nummer 2. Dus je kunnen wat die dan vragen. Maar nee, Mieke wordt nog altijd zoer door dat verlies, dus die wilde niet komen. Dat heb je misschien gezien op televisie. Ze waren even niet te genieten en stond dat ook niet onder stoel of banken. Andere toppers die we houden, allemaal benaderd. Die geven voorzichtig naar achter. Of dat we ze al wat er dan aankomt, want anders kan het nog een langer worden dan het thema 2. En dan moet ik in mijn creativiteit gaan graven. Ja. Dat is nog niet zo niet. Daar hebben we ook weer de creativiteit van natuurlijk. Ja, nou ja, die heb ik wel. 2 minuten. En die zijn dun. Raakvlakken met de nummer 2. Ik kan nog wel eventjes een woord doorgaan natuurlijk door u. Hè. Maar, oh. Nee. Ik piek hier eventjes. Want hieronder wordt er langzaam een afscheid genomen. De burgemeester heeft het gezien. We moeten eventjes hier in het gesprek gewoon, daar is het niet voor. De mensen van onze sneeuwcommissie, die hebben zich in de bocht gegooid. Die hebben hier pizza's gebakken voor. Ik hoop dat er allemaal inmiddels een stukje pizza aangereikt hebt gekregen. Voor ons doen ze eigenlijk de dag van tevoren ontzettend veel knoflook in. Dus vanaf deze kant je me eigenlijk gewoon knoflook. Ik weet niet of dat die ook zo is geweest. Of dat we dat hebben geproefd. Of dat er als er straks toeskomt. Dat dat dan maakt. Dat de vrouw zit en ontzettend nog knoflook ruikt. Goed. Ik kreeg een duimpje omhoog voor 2 lu. En dat betekent geen paniek. We gaan door. Want we hebben een duo gevangen. Ze zijn al eens een keer hier geweest. Dus dit wordt voor hun de 2e keer. Hoppa! Een raakvlak! Ja, we hebben ze geboekt en ze willen al nog komen. Meteen voor u hier hoogheid. Op het vlak hijsen. Een applaus voor de jongens van La Bamba! Nou, als we het tweede geworden, we ook teleurgesteld in 8e plaats, denkt ze, ja, wat mosselen met daar? Hoe ze niet teleurgesteld te zijn, hè? Kansloos gewoon, hè? Kansloos. Oké, snap ik vast, in aan de schoenklip met Laat ons genieten!
schenk ik mij aan dich een beetje bloem. Verzoek je nog groot geluk en voel je het niet eng. Verzin ons zich, op die net op de oefen, kiezen naar de buurt. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten van deze schone dagen. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten van dagen niet waar. We slenteren door de kade en de 6 broeders zo leuk. Maar oude tijd zijn veel weg, nog helst